Hi. Dus, wij doen de Ferrero Rocher Challenge. Ik ben echt bang, Irene. Straks ga ik echt kotsen. Oké, we moeten dus 6 in 1 minuut. 6, 6. 6. Oké. En ik Voor heb ieder timer. Jij ook. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oké. Ik ga ze even neerzetten alvast. Dus in die minuut moeten ze openmaken en opeten. Wie er het meeste heeft, wint. Oké, wacht, we moeten opschakelen. Ik zie helemaal uit het beeld. Zo. Oké. 1, 2, 3. Oh, god. Nee. Ik heb nog net doorgeslikt. Oh, je El, WhatsApp. Hoi El. Oh my god. Ik ging op. Wow. Dat gaat kei snel. Nog maar 10 seconden. Auw. Ik heb er zeg maar. Oké. Nog 1 in mijn mond. Nee, een halve. Ik heb 2,5. Jij ook. Ja. Ga ik ook. Maar ik ben nu al klaar. Ik weet niet. Het Ik ben is gaan echt sneller veranderd. lekker. Ja, maar. Ja, Irene wint. Oké. Doei.